Ze zeggen die skippers er van de start en die bemanningsleden eruit. Ze hien er eigenlijk net zo volle zinnen meer om. Maar dat nou alle jaar, want al die midjes, ik zit je wat op zo'n te stille mar. En het wier doe ik al aardig stil hier. Ja, je sliepen zuiver wat op het helm houdt, Dirk-Jan. En zo hing je de vleugel erbij op het langwouderspoetsje. Helemaal geen wien. Nou, dan maar eens even op het startskipje en een weer. Gaan ietsje naar beneden brengen dat de route wat korter wordt. De route wordt korter. Ja, dan beginnen die skippers te wrotten en te wramen, want dan moet ze op de start lezen. Een kwartier voordat de start begint, 10 minuten gaat weer aan de west. Zwudden naar beneden, zwaar je met de boom, dat je er wat hanteren. En dat je moest gewoon op een lijn lezen en dan gewoon uit een soort Le Mans-positie dan in één keer Fotjen te komen. Nou, dat ging vanzelfs helemaal mis bij een aantal Zuidwesthoeken moesten we waarom. Nou, eens even Sjen. Jenne Waard leidt er helemaal moerstil in die hoek. Lemmer moest we waarom, die kwam uit de streep. En ik zie dat ik grauw al over de streep wil het stadskot nog komen. Maar nou ja, dat is een beetje, want je moet starten derde. En dan moet je naar het dorp, dan naar de Langwaarderveert. En dan weer waarom naar de Trambreggen. En dan ga je de hele route vijgen. Maar hoe zie je dat nou met grauw eigenlijk derde? Komt dat wel goed? Nee, dat kwam helemaal niet goed. Wil het stadskot gaan, lijkt grauw gewoon voor al die oren op een stadstreep. En die moest er misschien bij te komen, want je mij net in een hinderen. Nou, wie het al je kon eigenlijk net in een hinderen, want iedereen droog, ik word op een koor. Maar aan de Sjerkste shot hier het heerroer en die denkt, daar hier we wijzen. Maar nou, dan komen we de route een beetje uit en dan komen alle skippen deze kant uit. En waar leidt hij dan voor? Huzum. Huzum leidt voor. En dan komt Jereveen achteraan. Want die krijgen aan de andere kant de eerste win. Nou, prachtig. Huzum op wij naar de tonnen. En dan is even zien of er dat wat volhouden kan. Het is een sappelend koeltje, maar meer is het net. Een vlaag. Die kregen er op dat moment in. Maar ja, dan reed je in één keer samen bij al die oren. Nou, dan draaien en dan op het tonnen. Melavieri hier helemaal neer met te krijgen. Als zielwedstrijd maar dit ik net heug actie. Maar ja, als spektakel is het misschien wel wat. Nou, en Huzum, voor Huzum is het zeker een spektakel. Als je eerst om de eerste tonnen komen en je had er zo'n siegen zien, ja, dan kan er wat gebeuren. Zelf Skip de Zoen en Wol had ik altijd wel wonnen bij een liet kabbeljend koeltje. Nou, dan komt Jereveen achterom en dan komt de rest der achterom. Die zitten trouwens wel wat deuner bij elkaar. Huzum rond er echt een eindje uit. Prachtig. Nou, Jereveen krijgt Jouren wat op de kont, maar dan komen ze wel om de tonnen. En dan had ze geen probleem. Trouwens, hoeden net in je sapbord om die tonnen. Want ze moesten gewoon jocht uit naar de Langwaarderveert, want die tonnen lijsten wat jel wij. Want ja, de meesten in Langwaard woon hier een kwarte route had. Nou, Pieter viel zich nog wel aardig noffelijk. Omdat er ik nog wel een koeltje leidt. Ja, dan ken je wel wat als skipper zijn of zelf. En dan show je wel hoe het komt. Nou, dan komen er achter al een peer die het om elkaar tinken. Maar dat wel zijn die. Mat wacht je dat ziet een meter draaien. Ken van Ljouwert. Dat je Drachten dus verlaat. En dan moet wel zijn. Ja, hij mij wel wat omheug. Want Drachten is nou fort. En dan maar eens even zien hoe het komt. Mij ziet een meter. Maar ik denk dat de walzijnders dat net redden. Nee, hij get ik volslijn. No net rijden op dit moment. En dan zie je dan ik dat centimeter ertussen draaien. Dit namen we al hier op omdat we dachten, ja, het is verschorrende spannend. Ken het wordt weer een prachtige dij. Maar dan komt bij de tonnen bij de Trambreggen. Daar leidt Lodewijk meter. En hij leidt moerstil. Moerstil. Hij leidt een heulij voor op de rest van de vloot. Maar hij leidt moerstil. En hij zocht naar die vloot. En hij denkt van, die komen me eigenlijk wat te dichtbij, al die man. En dat wil ik eigenlijk niet. Maar die hulle klieber, die griemt dan ik in elkaar. En die matten ineens Lavierje. Die matten voortwijzen. Zuidwesthoeken beziek het hier voor te komen. En al die oren, die matten Lavierje. En wil ze het eigenlijk een vaderwiens rak weer. Die oren, Snits en Ljouwert en verderop en wat zijn. Die bin al volle jedder draait. En Jenne Waard is er uit een hele minne start weer bijscoot. En zo komt alles griemt dan weer helemaal in elkaar. En je dan super langzaam om die tonnen. En al die skippers die er helemaal geen zin aan in. Die hopen dus van, oh commissie shit dit alsjeblieft hou. Want we komen net een centimeter vooruit. Zo, Lodewijk meter, gong Sjenne wien in. En dan gaan we naar de oren man. En die gaan ik allereerst in de winning. Nou, zat lei het op het Langwaarderwetter. En dan denk je erbij van eigenlijk wie dit net een, nou ja, wat complete zielwedstrijd te nemen. Maar ik zeg nog eens een keer, het is een evenement. En als evenement moet je dan maar houden. En de commissie, die wil even zwarien dat er in elk geval in route veen vaart. Nou, dan zien hoe je om die tonnen komen. Dus moet je achter Huzemoorn. En dan is het de Zuidwesthoek in eerste instantie die er komt. Ja, Peter van der Pal die schreeuwt even in de richting van Huzum. Dat bomen, de schreeuwen de skippers hultiet naar elkaar hoe. Dat mij Jim net waan.
Maar ik kan niet anders, zei Pieter Meder, want ik kom net meer vooruit en ik krijg hem net meer door de wien. Nou, daar komen ze dan al hier. En dan zie je dat Huzum, die te heel stil is en bleun is, die krijgt ze toch langzaam weer achter hem. Huzum, die moet een beetje zitten te griemen. Die komen in spanning. Daar komen die oren aan. Jouweren, Jennewaard en Walsijn, die komen heel heeg. En dan komt de finishvlag er al in. En de finish die leidt dan jocht bij de tonnen, bij het dwarp desonder de hindermatten. En dan is het spannend. Leidt Jouweren soms voor. Oh, wat is het een verskworrend spannend even. Nog eens een keer goed zien. Ja, leidt Huzum dan krijg voor. Oh, je kon wel oerieske bentjes in de kont zien die schipper Saspan weer. En dan kan Lorik beter dat die er heel goed even omheug komen. Daar wie je genoeg romte, daar wie je genoeg veld. En dat wie je genoeg van de oerwinning. Wat een blijdschap daar op het Huzumerskoetje. De uitslag van Joert. Nou, het moet duidelijk wezen. Huzum wint. De Jouwer wordt tweede. Bolzet tot goede zaken wordt treden. Op het vierde plak eindigt Drachten. Dan krijgen we Ljouwert en Jennewaard volgt erop. Dan op het zonneplak de Zuidwesthoeken. Grauwert achtste. Het Jereveen negende. Snits, nou toch wel teleurstellend, werd tiende. De Helemannen elfde. Langwaar. Minnezaken Joert. Tolfde. Trettende wordt Walsijn en de Lemmer. Dat eindigt op het 14e plak. En dan komen we bij het algemeen klassement. Bolzet stiet bovenaan met 3,9. En deze uitslag is met aanloeken van de minste resultaten. Langwaar op het tweede plak met 6 punten. En dan Trets. Huzum, Lodewijk Meter. Joehoe, zullen ze wel roepen. En dan Grauw op het vierde plak, de Lemmer. Ljouwert, Jennewaard, Drachten, het Jereveen op het 10e plak de Jouwer. Snits op het 11e plak Walsijn, op het 12e plak de Zuidwesthoeken stiet 13e en 14e de hele mannen.